Nou, dank jullie wel. En ik hoop dat het vanochtend ook zo mag zijn dat het je helpt bij het denken bij wie je graag bent. Ik wens u allen een hele goede morgen toe. En dat wens ik mezelf trouwens ook toe. Ja. Ik vind het heel fijn dat jullie zijn komen helpen. En ook dat er thuis mensen zijn die me komen helpen. Ik heb er al een beeld van gemaakt hoe dat nou moet zijn als je thuis bent. En dan weet je wat ik dan denk? Dan denk ik aan, oh ja, hoe was het nou zelf dat ik de dienst zat te kijken? Soms zelfs, zal ik heel eerlijk zeggen, vanuit mijn bed. Ja. En soms zelfs op de sportschool op zondagochtend. Ja. Nou, neemt u plaats. En voor degenen die thuis kijken, ja, ik weet niet, ik zeg, neemt u plaats of blijf liggen, blijf zitten. Ja. Ik zal mezelf even voorstellen, dat is misschien wel passend. Mijn naam is Bas Haan, ik ben lid van de gemeenschap De Zaan. En ik mag samen vanochtend met zuster Jannie Landheer de diensten verzorgen, de landelijke erediensten verzorgen. En het is ook wel spannend, merk ik. En toch heb ik er naar uitgekeken. Er is een prachtige weekbrief, vind ik zelf. Ik heb eraan mee mogen schrijven. Met de titel, ik, jij, samen zijn we het wonder. En ik zal u eerlijk zeggen, als ik 's ochtends uit mijn bed kom en ik kijk in de spiegel, dan heb ik dan niet gelijk het gevoel van dat bijzondere wonder. Dan kijk ik naar mezelf en dan denk ik weet niet wie je bent, maar wassen zal ik je. En misschien, zoals we in de weekbrief al schreven, misschien had ik er wel boven moeten zetten. Ik hou van jou. Als een soort van gevoel gelijk van dat je er mag zijn. We zijn nu samen in een gebouw wat al gebouwd is in de 19e eeuw. En wat voorheen een doopsgezinde vermaning was. Een kerkgebouw. Een gebouw waar ook vroeger allerlei mensen samenkwamen, zoals wij hier ook samenkomen. Mensen van goede wil. Mensen die ook verdriet deelden met elkaar. Waar troost was, waar mensen afscheid hebben genomen. Waar huwelijken zijn gesloten. Waar is gedoopt. En dat is vandaag de dag nog steeds zo. Vermaning, de naam van een doopsgezinde kerk, betekent aansporen. Misschien ook wel wat meer strikter aansporen, namelijk een beetje waarschuwen. En ik vind dat aansporen wel een heel mooi woord, want het is namelijk, vind ik, nog steeds geldend. Waarin willen we elkaar aansporen? Dit gebouw is een huis van gebed. En ook een gebouw van troost. En op het plafond en aan de zijkanten staan allemaal teksten geschreven. Teksten van psalmen, teksten uit de evangeliën. En aan de zijkant van het gebouw staan allemaal, zeg maar, apostolische vermaningen erbij gevoegd. Alsof we de verleden en heden bij elkaar brengen. En ik vind het wel passend, want het opschrijven van teksten op gebouwen is iets wat we wel vaker zien. Niet alleen in kerkgebouwen, maar ook wel als je langs de Zaan loopt, hier ook, dat je allemaal die gebouwen ziet waar allerlei woorden op staan geschreven. Zoals in de Zaan bij Wormer staat er een aantal gebouwen op een rij waarop staat geloof, hoop en liefde. Alsof mensen constant de behoefte hebben gehad om de kleine dingen, ofwel de grote dingen, op te schrijven om ons te herinneren waar het werkelijk om gaat. Je ziet het ook terug op een kerkhof, waar allerlei teksten staan waarvan ik wel eens denk, gaat het voor de doden of is het juist geschreven voor de levenden? Op het graf van mijn opa en oma staat de tekst,
God is liefde. En die tekst, dat spreekt me aan, want wat daar staat, dat klopt. Omdat ik mijn opa en oma heb gekend. En als ik mijn ouders, of mijn moeder in het geval, maar want mijn vader leeft niet meer, over hen hoor praten, dan klopt het helemaal. Het is een verdichting, dat die 2 woorden, God is liefde, die 3 woorden, van datgene wat ze hebben gemerkt, wat ze hebben gedaan in hun leven. Uit het oosten vandaan gekomen voor het werk in de jaren 30, met een groot gezin. Er was niet veel en toch was er rijkdom. En weet u, ik weet het allemaal en ik zie het en het raakt me ook. En toch is het ook zo, als ik er langs loop, ook langs die gebouwen, ook langs de Zaan, dat ik met mijn telefoon in de hand soms gewoon zo druk ben dat ik het niet meer zie. Dat de schoonheid van wat is opgeschreven gewoon aan je voorbij gaat. En ik denk dat u dat allemaal wel herkent. Want ik ben namelijk ook veel bezig met hebben. En niet zoveel met zijn. En ik wil het wel anders, maar het leven pak je soms zo vast dat je mee wordt genomen naar, nou, vul het maar in. Het is ook wel een beetje een beeld van deze tijd, hè, waarin het economisch beeld van de mens dan hoogtijdagen viert. Waarin onvoorwaardelijk een beetje weg is gevallen voor voorwaardelijk. Want als je, zoals ik, ook in het bedrijfsleven zit, dan gaat het toch vaak over, ben ik wel productief genoeg? Of als je op school zit, leer je wel hard genoeg? Waarin het gaat over, ben je wel mooi genoeg? Dat je er goed moet uitzien. Heb ik wel vriendjes genoeg? En waarin je, als je productief genoeg bent, dan krijg je dit. En als het niet gaat, dan wordt gezegd, dan moet je het maar fixen. Waarin misschien wel de antwoord op de vraag wie je bent, wel wordt neergelegd in 3 antwoorden. Je bent wat je doet, je bent wat anderen over je zeggen en je bent wat je hebt. Maar wat nou als dat niet zo is? Wat nou als je geen goede baan hebt? Wat nou als er heel vervelend over je wordt gesproken in de klas? Wat nou als je niet veel hebt aan bezit? Ben je dan niet goed genoeg? Boven de weekbrief staat, geliefd mens. Dat is niet voorwaardelijk, dat is onvoorwaardelijk. Weet u waarom mensen woorden opschrijven als geloof, hoop en liefde op gebouwen? Omdat we constant herinnerd moeten worden aan datgene waar het werkelijk om gaat. Voor mij gaat het leven uiteindelijk over liefde, over geloven dat het kan. Met jou en met mij. Dat is niet voorwaardelijk, dat is onvoorwaardelijk. En voor mij kom je dan uit bij het gebod, wat al duizenden jaren geleden in verschillende plekken is opgeschreven in een dik boek. U zult de Heer, uw God, liefhebben met heel uw hart en met heel uw ziel en met heel uw verstand. Dat is het grootste en eerste gebod.
Het tweede daaraan is gelijk. U zult uw naaste liefhebben als uzelf. En in die driehoek gaat het over kleine dingen. Gaat het over de dingen waar mensen al heel lang ook hier samen zijn gekomen. Graag gaan we luisteren naar het lied Wonderbare Ziel. Prachtig, zangers. Jee, wat een lied. Wat een lied. Dit lied gaat voor mij over... Waar je ziel zit, weet ik niet. Maar het gaat voor mij over geraakt, een gebied waar je geraakt in kan worden. Een gebied waar je je gevoel van verwondering misschien weer voelt. Of je dankbaarheid. Of een gebied wat bij jou misschien wat moois naar boven brengt. En als we het dan vanochtend hebben over wie ben ik? En broeder Haan echt ook vertelt hoe dat soms in deze maatschappij te maken heeft met wat je doet. Dan moest ik heel erg sterk denken aan het proces waar ik zelf in betrokken ben. Ik mag met pensioen. Klinkt heel leuk, toch? Heel mooi, toch? Je mag met pensioen. En zuster Nanda Sieren zei de eerste zondag van de maand van het nieuwe jaar... Nou, soms moet je ploeteren. Nou, ik ben positief aan het ploeteren. En dat wil zeggen dat ik afgelopen jaar aan het afbouwen ben. Klinkt ook mooi, toch? Maar ik gaf les. Ik was lerares lichamelijke opvoeding. En ik was ook leerjaarbegeleider van de eerste klas. Dus onder mijn mail schreef ik afgelopen jaren... Jannie Landheer, lerares LO, leerjaarbegeleider eerste klas, Zaanlands Lyceum. Dan ben je toch iemand, toch? Dan ben je iemand.
Maar dit jaar dacht ik, oh, ik geef geen les meer. Ik ben geen leerbegeleider meer. Wat schrijf ik er nou onder? Wat schrijf ik er nou onder? Dus het bepaalde me dat een deel, en dat is ook een deel van je identiteit, bepaald werd door wat ik doe. En wie ben ik nou, vroeg ik mezelf af. Schrijf ik alleen Jannie Land is aan als Lyceum? Dat is wel heel kort. Mensen die me kennen, schrijf ik het wel, maar ja, je wilt toch ook wel iemand zijn, toch? Dus nu heb ik een oplossing gevonden. Jannie Landheer, ondersteuning eerste klas. En ik ben er weer helemaal blij mee, want ik ben dus iemand. Maar het zegt natuurlijk wel wat. Want er is niemand die afgelopen jaar tegen mij heeft gezegd en tegen mijn leerlingen, ik mis zo jouw lessen. Niemand. Dus weet je, daar gaat het dus niet om. Daar gaat het dus niet om. Er is niemand die straks zal zeggen, jullie dienst van 2 jaar geleden, nou, ik stond helemaal op mijn kop. Dat was hem hoor, dit heeft mijn leven veranderd. Ik wist nog precies wat jullie gezegd hebben. Er is geen enkele dienst die ik me nog qua woorden herinner. Dus daar gaat het dus niet om. Kwam ik tot de ontdekking. Maar wil Jannie, en dat geldt ook voor u allemaal. U bent allemaal in verschillende levenssituaties. In elke levenssituatie vraagt zijn eigen antwoord. Vraagt zijn eigen antwoord. En dat antwoord, dat bepaalt ook je identiteit. En dat gaat met je mee. Dus hoe je bent, dat neem je ook mee als je zegt, ik wilde voor de ander zijn, wat in de weekbrief staat. En toen dacht ik, wat wil ik nou aan het eind van mijn leven dat ze van me zeggen? Nou, niets heeft een fantastische koprol gemaakt. Weet je? Ik zou willen zeggen, ze heeft aandachtig lief gehad. En hoe ziet dat er dan uit? Ik mocht met de kerstwijding een prachtig gedicht voordragen. Dus de broeders en zussen uit de zaal kennen dat. En ik ga een klein deel doen, anders is het te lang. En dan ziet dat er misschien wel zo uit. Of we nu 86 zijn, 16 of 56. Wij willen gezien worden. Of ik nou dement, of anorexia, of lijder, of depressief, of arrogant, of gepest. Of ik ben heel gewoon gebleven, of avontuurlijk, of meeloper, of bedaard. Of eenzaam, of burn-out. Of elitair, of creatief, of bejaard, of ziek, of schoonmaakster, of directeur. Nee, wacht. Laat ik bovenstaande alinea in 1 woord samenvatten. Mensen, wij willen gezien worden. En wij vragen dus niet eens zo ontzettend veel van elkaar. 1 waarderende blik maar. 1 complimentje, zo af en toe. Even die arm om je schouder, die knipoog. Even die vraag stellen of even een momentje tijd, dat alleen. Het goede leven is soms zo ontzettend eenvoudig. Richt je blik vandaag. Kijk, zie, geef. En dat gedicht is geschreven door G. Janne van Lagen. Maar als je dat gevoel nou niet hebt als je in de spiegel kijkt. Want dat ken ik wel. Ik ben wel eens veel bezig met anderen. Als ik broeder Bas Haan zie vanochtend, denk ik, ik wou dat ik daar iets van had. En dat meen ik echt. Niet om lollig te zijn, maar dat meen ik echt. Weet u, we zijn allemaal uniek. En af en toe als ik me dat besef, dan is dat best wel bijzonder. Er komt dus nooit meer broeder Hart. Er komt nooit meer een broeder Hart. Er komt nooit meer iemand die nu achter de laptop zit te kijken. Er komt nooit meer iemand zoals u. En soms denk ik, jammer, als ik goed in mijn vel zit, toch? En het leven gaat goed. Oh, jammer dat er niet nog een Jannie komt. Maar ik denk ook regelmatig, is maar goed ook. Is maar goed ook. En het zit hem dus in die verbinding met die ander. Dus soms als je het nou even niet hebt en je kijkt in de spiegel en je denkt, ben ik dat? Kun je misschien eens aan de ander vragen, wat beteken ik voor jou?
Of als iemand niet zo goed in zijn vel zit, die ziet dat, kun je eens vertellen, mag ik eens aan jou vertellen, mag ik eens aan u vertellen, wat u voor mij betekent. Misschien help je dat weer, om te geloven in jezelf. Gisteren had ik even een gesprek met mijn schoonmoeder, die is 93. Ze zegt, een prachtige weekbrief. Hij gaat over zelfvertrouwen. Daar ben ik mijn hele leven al mee bezig en dat meent ze ook echt. Ze zeggen, en ik zeg altijd tegen mezelf, kom op Els, zelfvertrouwen. Ze zeggen, meestal lukt dat. Ik zeg, ja, maar soms lukt dat niet. Het is heel fijn dat je dat talent hebt, toch? Dat je dat tegen jezelf kan zeggen. Want het is niet in je luie stoel zitten en denken, het komt wel vanzelf, dat gevoel. Het is soms hard werken. Ik ga u de weekbrief voorlezen. Oh, neem me niet kwalijk. Ja, heel goed. Ik zit er zo in dat ik helemaal de organisatie kwijt ben. We gaan luisteren naar het prachtige lied Spiegel.
Prachtig, dank jullie wel. Ik, jij, samen zijn we het wonder. Geliefd mens. In het dak van onze historische plaats van samenkomst in Zaandam, gemeenschap De Zaan, staan bijbelse teksten in goudverf geschreven. Een van de teksten betreft een deel van het aloude hoogste gebod. U zult de Heer, uw God, liefhebben met heel uw hart en met heel uw ziel en met heel uw verstand. Dat is het grootste en eerste gebod. Het tweede is daaraan gelijk. U zult uw naaste liefhebben als uzelf. Dit was het antwoord van Jezus op de vraag van een schriftgeleerde naar het belangrijkste gebod uit de Joodse Torah. Het komt op verschillende plaatsen in de Bijbel voor. Blijkbaar was het belangrijk om dat vaak te benadrukken. Het ging om iets waardevols. Liefhebben in relatie tot je oorsprong, tot het wonder van je bestaan. En onlosmakelijk daaraan verbonden in relatie tot de ander en tot jezelf. De driehoek van het hoogste gebod. Het gaat dus om aandachtig liefhebben over die driehoek als een metafoor voor transcendent leven. Want als ik besef hoe bijzonder uniek het is dat ik er ben, dan kan ik niet anders dan ook zo kijken naar de ander en het leven om me heen. Zo willen leven raakt aan mijn religieus gevoel van waarin ik authentiek wil liefhebben. Leven met vertrouwen in mezelf, in mijn religieus talent. In het gevoel hebben dat het kan. Tegelijk leven we in een tijd waarin je identiteit, wie je bent of graag wil zijn, continu onder druk staat. Hoewel verschillende onderzoeken ook de waarde aantonen van sociale media, is onlangs vastgesteld dat maar liefst 40% van de jongeren er een slechter zelfbeeld door ervaart. De kans is groot dat identiteit dan eerder wordt bepaald door de invloed van rolmodellen. Het niet willen onderdoen voor anderen en vermeende maakbaarheid van het eigen succes. Ook bij de wat ouderen is dit misschien wel herkenbaar. Hoe behoud ik mijn dromen? Het vertrouwen in mezelf. In een wereld vol onrust en tegenstellingen. Hoe verleer ik het dansen niet, vrijmoedig en soms met een beetje lef? En hoe kom of blijf ik dichtbij wie ik echt ben? Datgene doen wat voor mij klopt, verre van perfect, maar voldoende en in harmonie met mezelf. Daarvoor is het nodig om te blijven oefenen in ontspannenheid en zelfvertrouwen. Lief voor jezelf zijn is een van de belangrijkste dingen die je kunt doen. Juist voor de ander, voor dat wondere bestaan. Doorgaans hebben we de neiging er altijd te willen zijn voor anderen. Theologe Manuela Kalski beschrijft dat het belangrijk is om niet alleen de ander te omarmen, maar ook jezelf. Het gaat om het vinden van balans. Als ik zeg, ik ben er voor anderen, speel ik daarin een rol. Ik cijfer mezelf niet weg. Ik voel me thuis in met anderen zijn. Ook bovenaan deze weekbrief staat, geliefd mens. Het staat er onvoorwaardelijk, omdat ieder mens telt en waardevol is. Ik schrijf geliefd, omdat ik jou wil zien als een wonder van bestaan. De driehoek op de vierkante meter. Ik, jij, samen zijn we het wonder.
Met een hartelijke groet, zuster Jannie Landheer, broeder Bas Haan en broeder Theo Kiffers. Amen. En we gaan nu luisteren naar het prachtige lied Gabriella's Song. Alsjeblieft. Tja, prachtig. En het raakt me ook.
En dit stond niet in het protocol, maar ik heb gewoon dorst, dus... Ik bedacht me net, misschien naast de gevels met carpe diem, hoop, geloof en liefde. God is liefde. Misschien wel is het tijd voor een gebouw waarop staat: ik ben goed genoeg. Ik ben goed genoeg. Jij bent goed genoeg. Dat heeft niks meer te maken met voorwaardelijk. Dat is inclusief. Zo kijken. Zullen we samen op die manier ook naar de rondgang gaan met elkaar? Doet u mee? Wonderen levensmacht, en dan vouw ik heel graag mijn handen hier staande in dit prachtige huis van gebed. Wetende ook dat hier vele jaren, ik kan zelfs zeggen eeuwen, hier ook mensen hebben gestaan met het verlangen om elkaar aan te sporen. Om elkaar aan te sporen het goede leven te leven. Een leven wat niet alleen maar gaat over geluk, maar waarbij gebrekkigheid en dat dingen niet lukken ook een plek hebben. We hebben vanochtend met elkaar het gehad over voorwaardelijk, over onvoorwaardelijk. Over het wonder, over jij en ik, maar bovenal over dat het dus kan. Met jou, met mij. En dat ik ook, en dat heeft wel te maken, er wordt geschreven over laten we dansen niet verleren. Dat betekent voor mij ook dat ik in beweging wil gaan komen. En in beweging kan ook zijn dat als ik het zelf niet meer zie in die spiegel, dat ik het dan altijd nog aan een ander kan vragen. Waarvan je weet, maar bij die kan ik terecht. Bij die kan ik terecht om de vraag te stellen: wat vind je nou van mij? Wat vind je nou van mij? Want je hebt elkaar nodig soms om die spiegel te zijn voor die ander. En dat zou dan betekenen dat vandaag, op de eerste dag van de rest van mijn leven, je misschien weer anders naar jezelf en ook anders naar de ander kan kijken. Amen. Nou, neemt u plaats. We gaan zo luisteren naar een aantal gemeenschappelijke liederen tijdens de rondgang, waaronder de levensstroom. Mag ik degene die helpen uitnodigen, alsjeblieft? Zal ik tussen jullie ingegaan? Ik dacht net bij mezelf, de deugd in het midden, maar dat is in dit geval niet de juiste benaming. Want dat is het namelijk helemaal niet zo namelijk. Maar ik voel me wel vereerd dat ik hier mag staan met u. Dat we het hier met elkaar over mogen hebben. Ik weet ook dat je kan het erover hebben en ik weet ook van mezelf, morgen kan het soms zo weer uit je handen glippen. En dan loop ik weer te rennen met mijn telefoon in de hand. Maar ik ben niet de enige. Maar ik heb wel een voornemen. En daarvoor ga ik op mijn knieën, om dat voornemen, want het helpt. En het helpt ook als je elkaar daarin bemoedigt. Dus mijn voornemen en ook uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, is hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen.
Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Helpen, ja. Ja, mag zitten, lekker zitten. Nou, dan gaan we luisteren naar het lied Levensstroom. Gemeenschappelijk. Mag ik u uitnodigen? Ja, precies. Het zou fijn zijn als u meezingt, hoor ik net.
Nou. Het volle leven zie je eigenlijk zo aan je voorbij komen. Mag ik u vragen om te staan? Ja. Wonderen levensmacht en dan komen we aan het einde van dit samen zijn. En ik zeg net, je ziet het volle leven aan je voorbij komen. Je ziet hoe mensen elkaar ondersteunen. En ik besef me eigenlijk dat dit zijn de kleine dingen. De kleine dingen waarvan we later zullen zeggen, dat zijn de grote dingen geweest. Het is niet te pakken, maar je kan er wel je naar uitstrekken. Dat kan wel. Dat heeft te maken ook met het voornemen en in beweging willen komen en het ook willen zien. Ik wens u allen een hele goede week toe. En dat gun ik mezelf ook. En pak dat voornemen vast. Kijk nog eens naar jezelf. Kijk nog eens naar de ander. Laten we het gewoon nog een keer proberen. Amen. Nou, dan gaan we luisteren nog naar een lied. Dat is het Look at the World. Prachtig lied nog. En daarmee komt een einde aan deze ochtend. Ik wens u ook allen thuis een hele goede dag toe nog. En een hele goede week. En dank u wel ook voor de grote hulp hier.